Dit is Therese. Ze is 4 jaar en maakt naar de Toske dokter voor controle. Haar gebit ziet er goed verzwarig uit. Heel mooi. Super, mevrouwtje. Maar bij een heel soort van haar leeftijdsgenootjes is het net zo. Bij het MCL in Ljouwert komen ze gevallen in dat de meeste mensen van schrikken zoen. Neem deze foto. Het is het gebit van een band van een 4 jaar. Nou, je ziet bijvoorbeeld hier, dat is een ontsteking. En dit is allemaal gevolg van zoetigheid. Dit kindje heeft 's nachts een flesje met ranja mee naar bed gehad. En je ziet, dit zijn gewoon hele dramatische dingen. En dit heeft gewoon ook echt pijn gedaan. En deze, die kan ik al niet meer vullen. Dus die gaan er dan uit. En dat betekent dat, en dit zijn wel behandelingen die we dan in narcose uitvoeren. Want het kind gewoon te jong is om dat aan te kunnen in de normale setting, zeg maar. De volle snobje en het goed poetsen is een verklaring van de minnegebitsies. Maar er is nog een reden, denken ze bij het MCL. De ouders zijn niet meer vanzelfsprekend verzekerd voor de tandarts. Het kan zijn dat ze daardoor niet meer bij de tandarts komen of minder bij de tandarts komen en niet vanzelfsprekend hun kinderen meenemen. Voor de kinderen zit het gewoon in de basisverzekering tot 18 jaar. Dus ouders kunnen hun kinderen gewoon meenemen, wordt vergoed door de verzekering. Dat is een mogelijke reden. Een andere reden is dat de ouders wellicht een goed gebit hebben. En daar hebben de ouders van die mensen heel erg hun best voor gedaan. En dat is heel vanzelfsprekend geworden dat je een goed gebit hebt. Of meer vanzelfsprekend geworden. En mensen beseffen zich misschien onvoldoende wat er nodig voor is om een melkgebit. En dus ook het gebit gezond te houden. Belangrijk is dan ook dat ouders helpen bij het poetsen. De GGD en het MCL bezieken met een voorlichtingscampagne de problemen onder de aandacht te brengen. Omdat Ben dan op jonge leeftijd al een pittige behandeling hem hadden, werd de angst om naar de Toske dokter te gaan alleen nog maar groter. En zo ontziet er weer een nijprobleem, want net in hart van Boarin. Therese maakt het haar er heel nog eens zwaarder hoor, maar haar mem is er niet Toske dokter.